Een goedemorgen allemaal. 8 september, maandag. En we gaan even weer een leuke rit doen. We hebben in een hoofd richting Frankrijk. Wat bij de kust langs. En misschien wat leuke plekjes bezoeken. En nog wat meer. Het weer is nou niet zo mooi. Gisteren was het nog een hele mooie dag. Hier in Drachten. En ik heb hem op weerberichten voor Europa gezien. En daar leek in Frankrijk mooi weer. 30 graden vandaag. Maar wel regenopkomst vanuit het zuiden. Dus maar afwachten. Geertje had ook gehoord op de televisie of op de radio van dat ze staken gingen in Frankrijk. Op een of andere manier zijn we nog niet helemaal van op de hoogte hoe wat. Protestacties. Ja, dus moeten we maar even kijken. Nou, kijk maar weer mee. En ik hoop op een hele mooie dagen en mooie locaties. Hey, hoi. Nou, we gaan de auto starten. Even voorgloeien. Alles gaat weer in beweging. Hier zie ik wat knopje even aan voor de radio. Daar gaat de Garmin weer op starten. Dat is de camerabeelden van voor en achter. Die staat weer aan. De GoPro staat weer klaar voor de raam. Telefoon. En die is alweer gereed op Google Maps. En alles staat weer aan. Nou. Leuk dat je kijkt. Nou, we gaan straks bijna de afsluitdijk over. Zijn we er nooit geweest met de camper deze kant uit. Wel naar beneden toe of wat dan ook maar, Zwolle en zo, maar hier nog niet. Voor ons, de auto natuurlijk wel hè. Links een museum. Zijn die nog steeds bezig, zien we. De bunkers. Bunkers hier links. Hier de Lorentz-sluizen. Nou, dan staan we hier mooi even bij het monument, midden op de Afsluitdijk. En het IJsselmeer. Wel redelijk druk hier met auto's. Monument. De Waddenzee. Met een mooie nieuwe aangelegde fietspad hier beneden. Mooi hoor. Mooi beeld hier. Het einde van de parkeerplek bij dat monument. En we gaan de hoogweg weer op. Nou mensen, hier de Koentunnel. Richting Schiphol, zag ik. We gaan, ik heb in de navigatie bril gezet. En vlakbij zit een camperplek. Oei, loop maar even aan.
koepel hier voor ons. Een flatgebouwen. Een petbal. Mooi hè? Maar ja, het is wat anders. We rijden niet door de natuur, maar... Neem over 2,5 kilometer en afrit rechts op S102. De Telegraaf hier ook naar rechts. Maar hier zijn bij Westpoort, Amsterdam, alleen maar industrie. En grote windmolens. We zitten hier alweer vlak op Schiphol, want voor je nu bijna boven de weg, boven die vrachtwagen, een grote vliegtuig. Nou, we gaan een grote vliegtuig over de weg. Cargo. Grote jongen. Dat is een vrachtvliegtuig, ja. Oh, hier zijn we bij de Keteltunnel. Weer een mooie tunnel zo te zien. En er was weer licht. En hier hebben we dan Rotterdam voor ons. Het is gigantisch druk op de weg. Gigantisch. Ja, het is nu ook 20 voor 4. Iedereen komt ook uit werk, hè? Hier gaan we de Benelux-tunnel in. Natuurlijk ook hele grote schepen doorheen. We slaan over 1,5 kilometer rechtsaf naar Stoepaardsdijk. Zuidland. Hier staan de huisjes nog onder de stoeprand. Voilà. Mooi plekje hier, zo te zien. Kerkje hier rechts. Nou, een minuutje, dan zijn we er. Zomerhuisjes hier links.
Simonshaven, Nederland. Nou, hier op een goede 200 meter vanaf de camperplaats. De pannenkoekenbakker. Hier is overal water, hè. Rondom. En hier naast het pannenkoekhuis ook nog een mooie midgetgolfbaan. En de andere kant op van de camperplaats, ongeveer 150 meter. Hier mooi deze strand. Geweldig plekje. Hier kun je wel een paar dagen vertoeven. Maar wij gaan helaas morgen weer verder. Wij willen echt naar Frankrijk. Wel mooi hier hoor. Aan de andere kant allemaal zomerhuisjes. Mooi hoor, een hele mooie park, huisjes, huren denk ik, hier nog wat waterboten, mooi plekje, geweldig. Goedemorgen allemaal, dinsdag en we gaan hier vertrekken, vlak bij Briel en maakt een mooi plekje hier en we gaan nu richting België. Blijf ons bevolgen, als we dat wat leuk zien. Gaan we dat zeker filmen. Hey jongens, toppie en bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer hier. Oh, dit is Hellevoetsluis, mensen. Met een mooie flat op de voorgrond. Zo, kijk eens wat een huwelijk in de brein. Ik moet het schip kennen. Ik weet niet dat we het kunnen zien, maar we gaan dan op een hele grote brug straks. Haringvliet. Het lijkt wel één betonnen brug. Allemaal zijkanten, openingen. Eiland, Zeeland. Als je hier links kijkt naar al die masten, honderden jetskis hier op het water. Hier rechts is het Noordzeestrand.
Hier links een grote uitkijktoren, denk ik. Of iets nieuws in aanbouw. Oh, hier rechts een leuk kasteeltje. Tweede afslag naar Rijksweg. En we hebben hier weer iets hier. In Zierikzee. Dan links een hele mooie brug. Daar gaan we weer overheen. Oosterschelde. De Zeelandbrug. Nou, het einde van de brug is in zicht. Dit is volgens mevrouw een van de langste bruggen waar we nu tot nu toe overheen gereden hebben. Echt als brug zijnde. Nou mensen, hier rechts hebben ze echt een plekje gemaakt voor de campings. Kamperland. Maar dan met een K. Het is geen camperland. Helaas. Oh, dit is de Belweg. Naar België. Even zien waar we langs moeten. Ja, dat maakt niet zo veel, dat zie ik wel. Even zien hoe het werkt. Mensen, over een kilometer zitten we alweer in België. Oude schuren. Hier rechts nog weer een klein kasteeltje. Diesel is hier op 1,52 met 1,79. Dat hier links is opgebrand. Nou, België mensen. West-Vlaanderen. Een mooie kerk aan de linkerkant met een mooi poortje. Moet eens kijken, zo mooi. Heel mooi, een restaurant. En een haan op de rotonde. Hier zijn we in Oostende, België. We hebben nog 5 minuutjes werk naar de camperplaats. Nou, hier zijn ze ook
ook wel druk aan het graven en alles hoor. Mooie paintshop op de muren. Oh, daar is het in de verte. Vlak bij het strand. Achter die hoge bulten is het strand. En nu zien we er nog een plekje bij is. Hier in ieder geval wel. Daar wordt steeds een keertje. Ietsje verder. U bent de bestemming Camperplaats Schaatsers, Vuurtorenweg 1, 8400 Oostende, België. De bestemming ligt links. Nou, hier staan we dan in het mooie plekje Oostende in België. Kijk eens. Wat een mooi uitzicht. Een vliegtuigje wat hier rondvliegt. En daar een grote bunker. Daar weet ik niet wat dat is, ook een bunker denk ik. Gaan we straks even kijken. Nou, op een goede 400 meter vanaf de camper. Deze mooie waanzinnige strand. Allemaal bunkers hier links en rechts. Het strand langs. Mooi hoor. Daar een vuurtoren. Nou, wij hebben het uitzicht op die flats. En hier het geweldige strand. Oh, hier de boeg van een schip. Wat ze eraf geflext hebben. Leuk hoor. De haan. Een grote toren. Wat een mooie plek. Ik denk dat we hier nog een nachtje extra blijven. Maar dit is het Fort Napoleon. Dat zit hier achter. Geweldig mooi ding. Ik ben er helemaal achterlangs gefietst. En zoals je ziet staat daar onze camper.
Addictief van de kwal. Je ziet nu de wolken meer. Dat zijn allemaal kwallen. Zullen we even wat inzoomen. Goedemorgen allemaal. We gaan het mooie plekje weer verlaten. Waar we vandaag terechtkomen weten we nog niet. Maar we gaan eerst even richting Duinkerke. Nou, en dan zien we wel waar we even op zoeken. We gaan 20 kilometer langs deze vaart. We hebben gereden van in dit dorpje uit. Iets wel heel apart daar. We slaan over 500 meter linksaf naar Koningin Elisabeth. Ik bekreeg de Nieuwe Damme. Het water waar we langs gereden zijn. Oh nee, de IJzer. En dan weet ik het ook niet meer. Nee, de IJzer. Leuk straatje zo met die bomen over de weg heen. De vette, allemaal parasolletjes met een mooie, ja, wat is het? Chateau. Er is ook weer een hele grote kerk. College is voor school. Ja. Een mooie waterornament op de rotonde. Nou, zoals je ziet, gewoon op een weg hier zitten we alweer in Frankrijk. De eerste bunker is hier alweer rechts. Hier vlak bij Duinkerke. Hier zijn we in Duinkerke. Links weer een Buffalo Grill. Zouden we iedere keer nog een keer heen, maar nog niet aan toegekomen. Denken dat ze niet achter met die auto's springen of zo.
hele kamp. Duizenden. Zo mooi dat ze hier de bomen allemaal mooi geskeerd hebben. Mooi vierkant, besnoeid. Ja. Hartstikke mooi. Netjes. Super schoon hier. De eerste afslag naar de Nee, dat niet bij ons zeggen, want daar staat het onkruid net zo hoog dan in de perkjes. Hier kijk, netjes, er wordt allemaal even geveegd, takjes opgeruimd. Mooi hoor. Mooie rotonde. Mooi, wat is die hier? Jouw hierbij. Afslag naar deze SUV. Mooie plakken, schitterend. Wij weer zien. Feestterrein, denk ik dat. Een soort zwembadparadijs. Oh, dit is een spektakelding. Ja, Sla daar af naar deze 17. Ja, P6. Hier ervoor zetten. Wie kent het doen dus? Wie kent het dus? Iedereen bedankt voor het kijken, word abonnee en klik op het belletje om ons te volgen en een duimpje wordt gewaardeerd. Tot de volgende keer.